De Flyers spelen juist haar eerste duel in de hele finale van de play-offs tegen Geleen. En het doel is helder, zo gauw als mogelijk naar die finale. Daarvoor moet er 4 keer wonnen worden van Geleen. In de eerste periode wordt dat voordaliks kracht bezet. Het is Brandon Greenside die hier al heel vlot de 2-0 binnenticket. Na de eerste 20 minuten staat er een comfortabele 4-1 op het boord. En de doelpuntenmachine gaat terug. Want via Marcel Kars rennen de Flyers in de tweede periode uit naar 6-1. De mooiste treffer komt op naam van captain Brent Jansen. Maar de backhand van zijn stick scoort hij de 8-1. In de tweede periode schroeft Marcel Kars fraai de score op naar 9-1, zijn tweede treffer. Maar de man of the match wordt Mitch Bruisten. Want met zijn 4e goal tekent hij voor de eindstand 10-1. Ja, de laatste paar wedstrijden hebben wij veel gescoord. En hopen dat het zo door blijven gaan. Tot de finale. Joen is het tweede duel in Geleen.